Ja, dat het zo het laatste jaren in de landbouw gaat, dat het zo niet meer toekomstbestendig door kan gaan. En het is vooral over de veranderende regels en de regels die erbij komen. Die wat er voor zorgen dat onze toekomst heel onzeker wordt. Uiteindelijk hebben we overal dezelfde problemen. Goed, Europa probeert iedere kant van de taalgrens en ieder land een beetje andere regels te geven, maar uiteindelijk komt het op hetzelfde neer. We krijgen gewoon te veel regels, waardoor onze kostprijs flink omhoog gaat. Wij krijgen de tijd niet om ons aan te passen aan die snelheid als dat de regels komen. Maar ik denk als het zo doorgaat aan deze sneltrein dat de burger uiteindelijk helemaal benadeeld is doordat ze geen voeding meer hebben. Kan dit nog erger worden qua actie? Op dit moment zijn er niet meteen acties gepland. Het is wel zo dat we nu een beetje in de afwachtende houding gaan. Dus we willen kijken hoe Europa hierop reageert. We willen kijken wat hun voorstel is erop. Maar gaat het niet de goede richting op, zullen we inderdaad, ja, jammer genoeg, toch op een of andere manier weer acties komen. Ja, en ik heb wel echt het gevoel, als we een half jaar stil zijn, zeg maar, dat de politiek ons weer vergeten is. En we willen vooral niet vergeten worden, we willen misschien wel bovenaan de agenda staan. Ja? En dat is meer uit nood dan uit, ja, het is echt uit nood geboren, niet omdat we dit gaan doen.